Het bloed, ik weet niet, ik ben onklaar. Ik weet niet wat ik denk, maar ik trail je. Ik had wel, geef raad me gewoon niks. Ik ken niks door de straat rijden. Sliepen we net, niks wel. Dan kom je thuis en je soort lege vensterbank. Hoe een drama. Sneutioen waard Henk Wetzinga, bekend als zendpiraat de Woordspecht, beroven van 6 koffers vol met platen. Inbrekkers hebben tussen Jelwe 6 en Jelwe 12 hadden kans pakt om de taaie talstritten in Eastermaar. Ze winnen eerst over de schutting heen klom, onderwijs naar de koffers met weerdevolle vinylsingles. Dan gaan ze de door hier op mijn rust een keertje hoes, ja. Ja, gewoon cool voor tussen gewoon hier te denk ik. Ik ging een feestje bij de Radio Benelux in Harkema. Als ik wist, denk ik ook voor bij hier te worden. Ik ben er elke dag mee bezig, met een passie. Dus alles als aannam. Nou, toen je naar binnen, dat denk ik. Nou ja, daar zit het spul in principe ook. Hier zit ik altijd. En de platen zie je hier. Een koffer daar, hier is 10 koffers. En die wie de allergrootste hobby van jou? Hoe Ja. zit dat nou verder? Ja, iedereen zei maar strook game. Wat zijn de reacties op Facebook? Super. Ik ben gewoon de sturen singles in met daar. Om bij te helpen. Net alleen nog de emotionele waarde van de platen is heeg. De prijs gaat jou ook net in de koude kleren zitten. De etenpiraat had er lang van sparren. Ze zijn voor 10 toeren naar de keer, ja. En van een beetje meer ik naar. En je spar je ervoor en je keep je trouwens wat en ja. En je rullie was je maar in 100 man keep je wat of verkeep je wat en als ik wat dubbel haal of iets wat ik net mooi vind verkeep ik en dan keep ik iets wat ik wel mooi vond. Nou ja, ze staan er gewoon, ja, de goed keepen die hier kan je wel, maar je komt steeds zo'n duurder wordt. Wat zeldzamer spel wat haast naar te vinden is. En dit had hij steen laten, gelukkig. Maar ja, ik kan er nog weinig mee, hè, geen platen. Nou. Wetzinga speurt intussen te jaren met orenpiratenfans naar de platen. Bigelieks of ze ergens te kepen om bij worden. Er is spooronderzoek die in terug de recherche en ook een buurtonderzoek. Daarnaast zijn er videobeelden veiligsteld die het op het stuit analyseren worden.